In de strijd tegen virussen en riappelziektes zet het HZPC Research in Metslawier een gespecialiseerde machine in bij hun veredelingsprogramma's. De machine achter mij die helpt ons om eigenlijk genoeg planten te kunnen isoleren. Dus wat wij altijd doen is ons proces eigenlijk het kruisen van 2 aardappelplanten. Nadat we het gekruist hebben, komt een zaadje. Die zaadjes zaaien we uit en uit elk zaadje komt een plantje. En dan testen we eigenlijk wat er in die plantje zit. En om dat te kunnen doen moet je het DNA eruit halen. En de DNA is wat eigenlijk alles codeert in een plant. En dan gaan we in die DNA kijken of die eigenschappen voor ziekteresistenties in zitten. En als ze het niet hebben, dan gaat het plantje weg. Dan is die niet interessant voor HZPC. Deze nieuwe machine had volle voordelen. We waren eigenlijk beperkt in het aantal planten die we per week konden gaan doormeten. En doordat we nu deze machine hebben, kunnen we straks groeien naar misschien 1 miljoen, 2 miljoen plantjes per jaar. Die we echt gaan lezen op hun DNA, zit de gewenste eigenschap erin. En voorheen konden we dat niet. Of we hadden een hele grote ruimte met allerlei losse machines moeten hebben. Met deze machine kan HZPC ongeveer zo'n 1600 riappelplanten isoleren. En dat is een belangrijk onderdeel van het veredelingsproces. En het veredelen van riappelplanten is erg belangrijk in deze tijd. Als we doorgaan met de huidige gewassen, die worden aardappelziektes evolueren. Zeker met klimaatverandering zie je dat er nieuwe ziektes opkomen. En hoe meer weer ziekteresistenties we erin bouwen, hoe robuustere aardappelrassen we hebben. Maar we hebben ook een heel eisend markt. We willen ook frietjes maken die zo lang mogelijk zijn. Liefst met weinig suikers, dan verbranden ze niet. Of we willen straks misschien wel een aardappel die heel weinig voedingsstof heeft. Dus dat is eigenlijk een dieetfriet, laten we zeggen. Wij innoveren. We maken allerlei verschillende aardappelrassen voor verschillende doeleinden. Wordt het gekookt, wordt het gebakken, slietjes om het te kunnen roerbakken. Maar dat hangt allemaal af van wat er in die aardappel zit aan genetisch materiaal en eigenschappen. En door onderzoek te doen kunnen we dus de markt, of de wens van de markt tegemoetkomen. En wij staan ook natuurlijk voor voldoende opbrengst. Voor ons is het heel belangrijk dat we uiteindelijk met aardappel de wereld kunnen voeden. Het heeft relatief weinig water nodig vergeleken met allerlei andere gewassen. Rijst zeker, maar ook graan. Weinig voedingsstoffen hoeven erbij toegevoegd te worden. Dus het is een heel duurzaam voedingsmiddel. En daarom doen we onderzoek naar dat het ook in droge landen goede opbrengsten heeft.